Ja. Rico. Ada ook 'n regspan. Dit moet gewoon verantwoord. Nou net so klein bietjie van. Adrenaline is een beetje kom. En het ruikt het. Jo! Jo! Ik voel het om me echt die brand. Geen 2-5. Wat zie je man? Lekker bom, mogelijk zo. Jo! Hier is toch ook nog een poorte. Hier is hij nou. Hey no! Jo! Tuurtje. Jij ging om 2 nou, hè? Jij komt in 2 geven, hier. Jij ging eerst van. Hier, kak. Hier, volgende. Dat kom je hier. Terwijl ik heel erg snap. Nee, jij moet me niet bij. Twee, nee? Ja, dat is 2. Maar Nico, jij slunt je aan de kant. Nee, hier is 2. Dan heb ik het weer aan de buik. Ha! Nee, het is brand over. Het is totaal brand om het slaan. Ik ben ophangen. Nee, het is goed om het te doen. Het is dan nog op zolder. Nog één. Nee, nog één. Slaan hem weer aan de buik. Ja, maar kan niet. We gaan straat van hierdie kant. We gaan de andere om nu. Dat is hij. Ja, dat kan niet. Ons is links, maar we doen het rechts. Mijn buik over de brand. Jij hebt zo'n aanloopje gevat. Hoe kom het 2 geweest? Nee, 2 voor 1. Jullie mannetje einde niet. Ja, dat moet je niet. Nou, kak. Dat moet je Hij spot al. Nee, nee.